sectionpartijen door de mei. Ja, en dat maakt het dit hier extra lastig dus om een partij te kiezen. Nou, om jouw ambitie op wij te helpen, organiseert Omroep Friesland Joen een verkiezingsdebat in het provinciehuis. Erik Kenema, die is daar. Je zegt hem krek al eventjes. Hij zit het presenteren. Ja, Erik, net alle sectionpartijen door de mei. Is dat teleurstellend voor je? Ja, dat is wel een beetje jammer. Als je betekent dat de sectiepartijen maaidoggen, daar kun je op stemmen. En uiteindelijk nog maar 14 listloekers maai on het gutte debat. Dat we van de Joen organiseren hier in de centrale hal eigenlijk een beetje van het provinciehuis. Fjouwerlien, dienen dat ik, maar een heel soort plezier. En dat is Joen dus ik weer het geval. Joen dus 14 listloekers. Ze werden met alle secties. Nou, ik had het vregen twee duiders van de provinciale politiek. Dat door ze al jaren. Dat ben Adsian de Vries van de Oude Kranten en mijn politbureaumaat Andries Bakker. Adsian, 14 listloekers van de sectie die er uiteindelijk om partijen maaidog. Waarom door die oren het maai, Forum voor Democratie en Denk. Forum voor Democratie en Denk die hebben hun eigen kanaal. Die hoeven helemaal niet mee te doen onder debatten en onder het folderen op stritten. Thierry Baudet die zei dat vrienden Wieke, ik letterlijk zei in Friesland en Theo Hiddema ik. Wij doen het op onze eigen manier, veel effectiever. En dat wie ik wel onder zaal te zien, want het ziet stampvol. Ja. Voller als bij al die debatsies in dorpshuizen enzovoort. Ja, want die debatten, Andries, dat loopt helemaal net zo vreselijk volle meesken, hè? Sommige wel, sommige net. Je hebt natuurlijk een orenkanaal, die social media. En even waarom komend op Forum voor Democratie en ik denk... Het gaat hun alleen nog maar om de Eerste Kamer eigenlijk, hè, wat je Rick nog indirect mooi te krijgen had. Dus elke opmerking die je in een Fries debat misschien zeggen, daar kan ze maar mee eerder slaan worden. Want hoe volle doel, Adsian, hè, kan ik wel zeggen van het Forum, het Denk, hoe de Friese zaak. Hè? Ja. Nou, net zo vol als de programma's besjust binnen die feiten landelijke formats met een regionale accent. En in die regionale accenten kan ze dan ook nog dikke fouten maken. Zo zou het Denk bijvoorbeeld hoe de snellere spoorlijn die van Greens naar Emmeloord en de Poldermat, dat die via jou het erin maat. Nou ja, dan weet je wel hoe lang het de reizen doorheen gaat. Ja. Een sectiepartij die het maaidoggen, dat is een record van Friesland voor zover dat wij naaien konden. Is dat eigenlijk leuk? Is dat handig eigenlijk? Het is heel pluriform en een geweldige teken van de levensvatbaarheid van onze representatieve democratie. Van de debatten in de Steertenzeel liep het me net zo'n grote vreugde. We zitten nu met retjenpartijen, Andries, en dat zit vaak net op. Hè? Nou ja, als we de laatste bijeenkomst van Provinciale Steerten nemen, ben we op 10 begonnen. Om een uur of zo, tot een uur of 11 jongens, de oren maas, de maas, 9 uur we begonnen, tot al voor de jongens ik weer trok in. En dat met retjenpartijen. Lid steen dat er nog meer in komen. Er ben geen spreektijden, dus het worden ellenlange sessies. En dat dreigt het zelf wel een versnippering. Hè? Ja. Want uitslagen voor sissen is dreig. Maar goed. Er zijn toch partijen, die als Forum, Biggelix, die toch wel op 1, 2, misschien wel 3 zitten. Maar is het de verwachting dat ze alle secties in de Steerten komen zullen? Ik verwacht het net. Ik denk dat het met 12 of 13 wel opgehouden zal. Dus dan bloot het hetzelfde. Ik zou het een wonderlijke vinden als de SGP in de Steerten komt. Als Sietse Skukking, maar natuurlijk Friesland het presteert om een zetel te herin, dat hij het heel knap, denk ik. Ja. Denk is voor mij een black box. Geen idee hoeveel mensen in Friesland op Denk stemmen zullen. Misschien wel 6.000, die ongeveer nodig hebben voor een set. Ja, het zoek kennen. Ja, vorige keer weer de 53,1% opkomst. Hè. Toen hier is het inderdaad zo'n 6100 zitten nodig voor een zetel, een zit. Dus ja, er zullen een aantal partijen die dat aan krijgt ik nemen. Denk ik net een taak komen. Nee. Eventjes over de thema's die het spelen. Ik voor jou natuurlijk in het listdoekersdebat. Wat ben eigenlijk, Sarsto, Adsian, wat is het thema eigenlijk in deze verkiezingen? Nou, dat vind ik heel lastig te vertellen. Het is wel geen over natuur en landbouw. Ik in het Veengrijdengebied en mat aan het wetterpeil verplichten de oorhiet omheen dienen worden of toch in vrijwilligheid maar de boeren. Dat is een item geweest. Wenningbouw in Dwarpen, wie wel een item. Maar daar heeft de provincie ik ben net zo'n soort over te vertellen. Ik zou het persoonlijk heel dreig vinden om aan de kiezer tussen te zitten van nou ja, hier gaat het door. En daar moet je op letten. Ja. Ik vond dat eigenlijk aan de vage kant. Wienmoen, dat waard wel heel iets aan op een gegeven moment. Ja, Wienmoen is een thema. Liek als ik culturele haatzet en hoe nou verder een thema is. Maar als het door die Wienmoen gaat, stiet de FNP toch wel wat linnig erin. Elke keer zei van die Wienmoen moet eigenlijk, of die zoen op het land komen kennen matten. Dat is weer oors wat nou in het regeerakkoord stiert van het college van deputaire steden. FNP zei geen dwarsmoen. Dat was een kosten, dat kostte net. Ik kom met het dwarpen zelf, maar energie, corporaties. Zoals er duizend wel graag een nieuwe moenen hebben. Ja. Het hele dwarp stiepen tot, maar toch zei het FNP, wij willen eigenlijk die moenen op het wetter. Jou dan, de dwarpen, kans om op het wetter dan te participeren in die moenen, dat ze toch van de opbrengsten profiteren kunnen. En het Fries Sociaal Planbureau, het sneur van de week, het eigenlijk steun uit onverwachte hoeken, jongen. Want die zei dat de meerderheid van de Friesen dat eigenlijk vinden. Ja. Dus
maar de vraag is natuurlijk als de FNP daar aan vasthouden kan dat het om formeren omkomt. Hè? Want elke keer woont natuurlijk graag in het college en dan lid is ik wel weer eens een veer. En de vraag is van wie is er nou eigenlijk baas? Hè? Met dat nou de dwarpen, die dan alle hier misschien straks een eigen biemoenen maaien, of weer dat toch het provinciebestuur wat een beetje als hoorder van het landschap optreedt. Dat laatste succes matten. Ik denk dat de provinciale politiek er wel een rol in nemen maat om verrommeling te voorkomen. Ja, en als je jezelf als bestuursorgaan serieus neemt, dan wil je dat natuurlijk mij bepalen. Bij de vorige verkiezings, Fjouwerlien, wie het CDA de grootste partij van Friesland, de Partij van de Arbeid rekken voor het eerst in de oppositie, die net maar een deputy arresteerden. Wat verwachten ze eigenlijk van de Partij van de Arbeid deze keer? Ik denk dat die heel graag wel bij mij regeren willen. Ze hebben vanmiddag nog een soort van voorzet doen, maar draaien oren linkse partijen, zal ik maar even zeggen, over een groen verschil maatje. Zij willen een aantal doelen bereiken de komende 10 jaar, maar biodiversiteit en landschap enzovoort. Die 4 partijen, D66, GroenLinks, Partij voor de Dieren en Partij van de Arbeid, zeggen dat ze daar elkaar de komende weken in vasthouden zullen. Dat hoeft net te betekenen dat ze alle 4 in een coalitie stappen, maar wel dat als 1 of 2 doggen, dat die punten net prijs jouwen. Dus ze willen echt wel wat bereiken. Maar als de versnippering en de nivellering trots zet, dan wordt alles heel onvoorspelbaar. Ja, en je kan ook nog denken van als die linkse partijen elkaar vasthouden en het CDA wordt de grootste en die willen maar de VVD verder en misschien de FNP. En dan kan het ook weer in de waai zitten als ze deze punten heel strak hanteren willen. Het wordt een hele ingewikkelde formatie eigenlijk. Want je hebt nog 4 partijen in het college. De oude Fjouwer hier inderdaad. De Partij van de Arbeid voor het eerst eigenlijk in de oppositie. Maar je maakt er net raar op zijn dat er na wel 5 partijen nodig binnen om een meerderheid te krijgen in provinciale steden. 43 zitten. Dus je maakt op zijn minst 22 zitten wil je regeren kennen. Ja. En de vraag is, lukt dat maar voor jouw partijen? Ik denk, en je hebt hier als luid kranten, je ik alle listloekers verregen naar hun prognoses. Ja, want die 2 die net waarom willen jullie net optelt, maar elke keer denkt eigenlijk wel dat het misschien wel 94 bent. Daar komt het wel op bel. Ik de coalitiepartijen die denken net dat ze nou weer een meerderheid hellen zullen, althans de listloekers. Maar ja, gewoon eerst een uitslag en daarna pas weten we als er echt meer dan jouw partij wat kan natuurlijk. Heren, tegen dank beide van je duiding al vers nou van het debat, want jong dus om zo'n uur, dan is bij Omroep Friesland het Gutte Listloekers debat te zien. Vietje van de sectiepartijen die het met op stemd worden en die door jong mij in dat Grutte Listloekers debat hier in het provinciehuis in Ljouwert.